Hallo, er nog weer een video en vandaag heb ik weer een make-up video. Dus doe ik gewoon weer voor de lol. En vandaag maak ik een make-up look met kindermake-up. Echt letterlijk met kindermake-up. En dit is een vlinder en dit heb ik ooit heel lang geleden. Niet ik, mijn zus bedoel ik. Heeft zij dit ooit een keer gekregen. Heel lang geleden. Toen ze klein was. Van de dokter of zo, weet ik veel. En hier staat er letterlijk beautiful op. Je ziet het helemaal niet. Maar ja, het is al avond, dus ja, het is al donker, dus ik weet niet of het licht goed is. Het is zeker super slecht, maar ja, ik moet er maar met dit doen. Je ziet echt dit, een schaduw van licht, terwijl het gewoon een lamp is. Ja, dit is, je ziet letterlijk mijn tablet. En ja, ik heb gehoord dat dit gewoon zo eruit kan. Dat doe ik gewoon niet. Ik hoop dat er ook niet eruit valt. Maar ja, hier ga ik een make-up look mee maken. En ik gebruik ja, mijn vingers en de sponsapplicators die erbij zitten. Maar ja, laten we maar beginnen. Ik heb niks van make-up op. Eigenlijk nooit. Hoe zeg ik het dan? Er zitten 2 van zulke applicators in. En dan nog dit. En dit is denk ik lipstick. Ik weet het niet. En ik ging de rode gebruiken, maar de lipstick is juist in. Oké, en er zit letterlijk paarse lipstick bij. Maar dit heeft wel een kleur. Ik weet niet of je het ziet. Dit is letterlijk wel paars. Maar ik gebruik rood. En dan zit er nog dit bij. Niet zo van dat er allemaal jelly dingen in zitten. Maar wel allemaal poeder. En ik ga denk ik dit gebruiken als blush. En dan iets in voor oogschaduw. Maar ja. Ja, ik ga beginnen. Eerst voor oogschaduw. Ik neem dit kwastje. Het is gewoon hetzelfde. Dan neem ik deze paarse kleur. Die doe ik dan op mijn ooglid. En ik heb een spiegel nodig. Die heb ik er al net bij gepakt. Er komt wel veel vanaf. Maar ook wel meer. En ik kan dit letterlijk niet, hè. Ik heb echt een grote spiegel nodig. Oh ja, hallo. Ik zal eventjes dichter komen. Oké, ik heb de camera eventjes dichter gedaan. Dan kan ik de camera gebruiken als spiegel. Maar ja, ik ga het dus nu doen. En ja, ik hou mijn wimpers vast, want ik kan niet altijd, als ik mijn oog wil dicht doen, dan knijp ik hem echt letterlijk dicht. En als ik hem gewoon zachtjes wil dicht doen, dan doe ik deze ook al automatisch dicht. Dus daarom hou ik het letterlijk zo vast. Oh. Je ziet het bijna niet op camera. En in het echt ook niet. Ik doe echt letterlijk meer. Voilà, en nu het andere oog. Ja. Oh. Nou, het heeft weinig pigment. Maar ja. En dan neem ik... Oh, ja, het zit automatisch al uit. Dan neem ik deze donkere knalroze kleur voor in mijn arcadebocht zo. Dat er een soort van schaduw
is, maar dan in een andere kleur. Ik weet niet of het er mooi uit. Ah, nee. Ik weet... Goed, dit heeft wel heel veel pigment. Het is echt heel roze. En dan de blush. En dat doe ik ook met zo'n sponsapplicator. Ik gebruik niks van mijn eigen kosten. Dus het ziet er best wel raar uit, vind ik. Dit ga ik gewoon met spiegel doen. En misschien vind je dit achterkantje wel leuk. Ik doe het gewoon zo erop en dan... Ja, het ziet er ook niet uit. Dan doe ik het met mijn vingers of mijn hand. En dan de andere kant. Het is wel best wel fel. En nu de lipstick. En ik ga natuurlijk de rode. Als ik de lipstick lipstick zit gewoon letterlijk in het topje. Ja, is eruit. En nu stop ik hem erin. En dan moet hij daar blijven. Ik heb echt nog wel een spiegel nodig. Wel een hele droge lipstick. Wow. Je vingers. Even weg. Voilà. Ik ben geen professional in lipstick aanbrengen hoor. Nou, op camera ziet het er mooier uit dan in het echt. Gelukkig zie je het helemaal niet op de camera. Maar ja, dat was de video en dit is de look. Ja. Dit zie je bijna niet eens paars. Ik weet zelf helemaal niet of je het paars ziet. Ik denk van niet, maar je ziet meer deze schaduw in het roze. En je moet dit mee naar beneden. Een beetje vervangen of zo. Zo misschien beter. Hier is het al helemaal weggehaald. Ja. I know. En ja. En ik ga dit sneller afhalen. Ik weet niet of je het mooi vindt. Ik vind dit best wel lelijk en heel veel roze. Omdat er bijna niks van kleuren in zitten. Want kijk, dit was een groene. Nee, dit was geen groene. Ik weet juist niet wat deze kleur was. Dit is al helemaal weg. En een oranje en een gele. Dat doe ik niet zo vaak op mijn gezicht. Alleen roze. Kijk, hier oranje blush. En hier nog groen. Ja, alleen. Ja, bijvoorbeeld deze roze kan ik wel opdoen. Of paars of zo. Maar geen oranje, geel of groen op je gezicht. Dat vind ik gewoon heel lelijk. Kijk.
Dit is wel heel veel kleur. Ik weet niet of je ziet dit. Dit is wel heel veel kleur, vind ik. En ja, dat was de video. En de look met dit palet. En ja. Doe wel nog een duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal. En ik ben nog steeds zo blij. Van die video van de Mega Shoplog heeft al best wel veel weergave, vind ik zelf. Dat is mijn meest gekeken filmpje. Maar ja, misschien komt er nog een mini shoplog online. Maar ja, doei! Oh.